inderdaad. Yes, Maurice Dichtbesprins. Maurice Krins de tweede met zijn adjudant. Sjoef Klaassen, ik heb heel gauw en heel ver meteen het woord aan onze nieuwe hoofdheid. Tenminste, als er nog allemaal over heeft. Hier is er. De microfoon is van ik, joh. Ja, ik zal me daar. We kunnen hem maken. Eindelijk is het dan zo wie. Ja, eindelijk. Iedereen moet weten hoeveel al 2 maanden met rondjes hebben gelopen. Dat ik prins van de Draken zou werden en heel mijn adjudant, Sjoerd Klaassen. En de vriend van haar vroeger, toen nu. En dan moet het blijken of dat er dan ook nog een vaste loven nog is. We doen het zeker niet alleen, maar we doen het met iedereen samen. Met de nieuwe jeugdprinses Lina, met Bakkes Verhaag, ook mijn club. Met de Drakenpaal, met de Woord van Alef, maar vooral met iedereen die hier staat en ook de ganse vaste loven die er zien. En natuurlijk ook ik doe het onder mijn motto. Ja.